Ja, Novia Communicatie en Clip Storytelling helpen bedrijven samen aan een wow-factor. En Dagmar Matthijssen van Novia Communicatie en Inge van der Borgt van Clip Storytelling, die komen precies vertellen hoe dat zit. Hier zijn ze. Dagmar en Inge. Ja. Ja, wow-bedrijf heet het. Ja. Ja, en wat is dan dat wow-bedrijf? Dat heeft verschillende uitleggen eigenlijk. Aan de ene kant staat WOW voor Way of Working. Een hele mooie Engelse term. Want je schrijft het WOW, hè? Ja, maar je moet WOW het uitspreken inderdaad. als wow. Wow. Ja, Wow. oké. Ja. En dat betekent eigenlijk de manier van werken. Way of Working, de juiste manier van werken. En wat we doen is kijken wat de bedrijfscultuur is bij een onderneming, om ervoor te zorgen dat ze de juiste mensen aantrekken. En dat is niet altijd het geval dus? Nee, wat we merken is dat er op korte termijn acties worden ondernomen en dat er eigenlijk te weinig opgelet wordt van wat voor bedrijf zijn we nu en welke mensen passen dan ook bij ons. Ja. Want wij denken als je daar eerst goed naar kijkt en ook goed jezelf kent, dat je dat dan ook goed kunt uitstralen. Precies. En dan juist die kandidaten aantrekt die ook bij je bedrijf passen. En als de way of working klopt, dan krijg je vanzelf wauw. Een wow-factor, een wow-stempel. Ja. Dan word je een wow-bedrijf. Dan word je een wow-bedrijf. Mooi. En want jullie zijn, naast dat je samenwerkt aan dat wow-bedrijf, hebben jullie ieder een eigen bedrijf. Jij doet dat nog samen met je zakelijke partner Leonie. Ja, klopt. Hadden jullie het nog niet druk genoeg? Ja, nou, we hadden best wat te doen. Ja. Maar wij merkten steeds meer bij bedrijven waar wij kwamen dat ze toch wel moeite hadden om personeel te vinden. Hè. Met name in de zorg en in de techniek zie je dat bedrijven eigenlijk in een hele kleine vijver tegenwoordig aan het vissen zijn. En het onderwijs is het ook lastig, geloof ik. Onderwijs is ook lastig. En natuurlijk zijn we vaak al bij bedrijven om hen met de communicatie te ondersteunen. En ze van advies te voorzien. Maar dit werd eigenlijk een steeds groter issue, merkten wij. Ja. En toen hebben we bedacht dat we het aardig zouden vinden om daar ook een specifiek aanbod op te ontwikkelen. Daar hebben we eigenlijk een samenwerking met Inge in gevonden, die ook vanuit haar expertise, maar dan kan ze zelf meer Ja, want hoe vullen jullie dan aan? Jullie vooral op dat communicatiestukje? Ja, wij meer eigenlijk vanuit de strategische aanpak en eigenlijk meer de verdieping vanuit wie ben je als bedrijf. Daar samen met medewerkers van een bedrijf ook naar op zoek gaan. Ja. Zodat je dat ook met elkaar helder krijgt. Wat waarderen medewerkers in een bedrijf? Wat zijn de waarden van een bedrijf? Waar zijn medewerkers trots op? Nou, die zoektocht en die je dan kunt vertalen uiteindelijk naar een werkgeversmerk. Daarin waren wij eigenlijk ook al wel actief. En hebben we ook een aanpak voor ontwikkeld om dat samen met medewerkers op een hele effectieve, snelle manier te doen. Maar dan kom je in een stukje uitwerking en dan zijn een aantal andere factoren vaak ook belangrijk. En dan komt Inge in beeld. En dan kwamen wij Inge tegen. En dat sluit mooi op elkaar aan. Van wat doe jij dan, Inge? Storytelling. En dat betekent in feite het verhaal uitdragen van de ondernemer. Zodat die zichtbaarder is en daarmee zijn klanten boeit en uiteindelijk bindt. Ja. En dat is goed voor zeg maar een stukje sales, voor een stukje marketing, maar ook voor een stuk recruitment. En als je dan zeg maar vanuit storytelling nog verder gaat voor de bedrijven die lef hebben, dan zet je social storytelling in. Ja. En dat betekent dat je eigenlijk de mensen binnen een bedrijf gaat motiveren om hun eigen verhalen op te halen en om die weer te gaan delen via hun eigen social media. Waardoor, dat zul je begrijpen, het bereik gigantisch groot is. Plus, je vist in de vijver van de mensen. Bijvoorbeeld, je bent net afgestudeerd en je deelt via je eigen social media bepaalde verhalen van je bedrijf waar je kerstvers woont of werkt of al langer werkt. En dan benader je ook meteen zeg maar, de mensen die bijna afstuderen of die je ontmoet hebt bij de sportclub of dergelijke. Ja. En door dat samen te voegen, dan ontstaat er vuurwerk. Nou, we hadden ons eerste wauw-momentje. Ja. Hebben jullie het ook op je eigen bedrijf toegepast met elkaar zo? Nou, wel het wauw-moment hebben we ervaren. Wij hebben op zich geen personeel, dus dan hoeven we daar minder aandacht aan te besteden. Maar we dragen uiteraard wel uit waar we mee bezig zijn. Ja. Dat doe je inderdaad heel goed. Het is natuurlijk niet zo dat je altijd per definitie met social media aan de slag gaat. Hè? Als je een wauwbedrijf wil worden en als je wil uitdragen wie je als bedrijf bent. Maar het is zeker een van de belangrijke tools tegenwoordig. Omdat als al je medewerkers daaraan bijdragen, allemaal ambassadeur zijn op dat sociale netwerk, dan krijg je een veel groter bereik. Ja. Maar er zijn uiteraard meer mogelijkheden om
om als bedrijf dat te communiceren. Ja, want we gaan eigenlijk best wel ver als we zeg maar, bij zo'n bedrijf aan het kijken zijn met de medewerkers van nou, wat voor bedrijf ben je nou? Ja. Dan beperken we ons niet alleen tot zeg maar de media, maar bijvoorbeeld ook een bedrijf, hoe voelt dat nou? En als we bijvoorbeeld zeggen, nou wij zijn een heel sociaal bedrijf en wij zijn erg mensgericht. En als we binnenkomen en je komt in een halletje waar je niemand tegenkomt en er staat een laptop op een schapje waar je op een toets moet drukken en dan komt er misschien ergens iemand vandaan. Dan ga jij vragen stellen. Dan gaan wij vragen stellen, ja. Ja. En waarin onderscheiden jullie je dan van andere bedrijven in diezelfde branche? Of zijn jullie zo uniek dat er geen andere bedrijven zijn? Ja, nou, daar heb je een punt. Ja, heel erg uniek. Nou ja, nee, natuurlijk, er zijn veel bedrijven met dit onderwerp bezig. Maar wat wij eigenlijk wel proberen, is bedrijven te helpen om dat niet alleen op korte termijn een campagne of zo te bedenken, hè, om op korte termijn personeel te werven, maar ook op de langere termijn echt eraan te werken dat je echt een werkgeversmerk bouwt. Ja. En dat je op de langere termijn mensen aantrekt die ook zeggen wij willen echt heel graag bij dat bedrijf werken en zich ook spontaan eigenlijk aandienen met een open sollicitatie of stagiaires die zeggen van nou, als ik zover ben dat ik stage moet gelopen, wil ik dat bij dat bedrijf. Dan wil ik dat daar gaan doen. En dan moet je zorgen dat je als bedrijf... En als je even voor de kijkers van dit programma, een groot bedrijf in Nederland die dat heel goed doet volgens jullie, om even een beeld te krijgen van wat jullie nastreven. Nou ja, dan zou ik Coolblue noemen, maar dat is natuurlijk wel een beetje een open deur. Maar wat zij heel erg goed doen, is op een hele consequente manier het plezier in werk uitdragen. Ja. En dat op hele originele manieren vertellen ze dat. En ze zijn op verschillende plekken ook aanwezig met die verhalen. Dus ik denk dat Coolblue wel een van de bedrijven is waar mensen heel graag willen werken. Ja. En er is al heel lang een top 10 of zo van bedrijven waar mensen graag werken. En die verandert niet zo heel sterk. Dus je ziet dat bedrijven toch een bepaald imago als werkgever hebben. Ja. Waar mensen van zeggen, ja dat bedrijf heeft aanzien. Of inderdaad, het is een bedrijf wat heel erg investeert in zijn medewerkers. Daar willen we graag werken. Dat zou ik denk ik ook gewoon vergeten. Dat je wat te vertellen hebt, dat je wat te laten zien hebt. En dat je uniek kunt zijn en ook wel bent vaak. En ik denk dat mensen het vaak gewoon zelf niet zien. Een stukje bedrijfsblind. En ook niet zien hoe je dat dan congruent kunt uitdragen. Want daar gaat het natuurlijk om. Dat het wel klopt. Nou, al die bedrijven die nu kijken en die denken van misschien moet ik ze eens inschakelen, die weten jullie in ieder geval nu te vinden. Ja. En voor welke bedrijven is het interessant om eens contact met jullie op te nemen? Moeten dat grote bedrijven zijn, kleine bedrijven? Maakt het niet uit? Nee, maakt eigenlijk helemaal niet uit. Alle bedrijven die zeggen van nou... Wij als Briensveld aan de bel trekt, ik noem maar wat. Als zij medewerkers nodig hebben en ze willen dat graag op een goede, duurzame manier uitdragen, dan zijn ze van harte welkom bij ons. Maar Briensveld hoeft dat natuurlijk niet, want die hebben die wow-factor natuurlijk al lang. Maar jij ziet met name in de gezondheidszorg en de techniek en zo, die bedrijven die hebben vaak, die vissen gewoon in die hele kleine vijver met z'n allen. Daar moet je je onderscheiden. Plus wat bedrijven zich nu ook steeds vaker realiseren, de concurrent die je hebt op product- of dienstenniveau is een hele andere concurrent dan die je hebt op arbeidsmarktniveau. Ja. Dus die bedrijven die je nooit als een soort concurrent hebt gezien, die zitten ineens jouw potentiële medewerker uit een vijver te vissen. Ja, en dan merk je inderdaad dat er een tekort is bijvoorbeeld in die branches die je noemt. En dan ineens moet je dat gaan doen, omdat je anders inderdaad achter dat net vist. Ja. Even voor mij en alle andere ondernemers die kijken. Heb je nog een praktische tip waar ik meteen mee aan de slag kan, zodat ik morgen al een klein beetje meer wow-factor heb? Nou, ik denk dat je die al aardig aan het hebben gehad. En ik zou zeggen, blijf gewoon vooral jezelf en blijf vertellen en uitstralen wat je doet. En je bent alleen, dus er kan ook geen incongruentie ontstaan. Ik zou zeggen, blijf doen wat je doet en blijf dat vooral ook uitstralen en vertellen. Nou, kijk, dat is een fijne tip. Het is een compliment. Dankjewel. Mooi is dat. Laten we daar mee afsluiten. Ik ben ervan overtuigd dat na vandaag heel veel bedrijven jullie weten te vinden. Zullen we de URL dan nog even noemen? Noem die eens. Dat is wow-bedrijf.nl. En dat streepje moeten ze niet vergeten. Nee. Helemaal goed. Mag ik een heel groot applaus voor de dames. Dank jullie wel.